Goeiedag, ik ben Emiel Staffers en ik ben een Björkie. In deze serie ga ik dwars door Friesland om verschillende boeren te helpen. Om zo te leren wat een boer nou eens doet. Dit is Björkie voor beginners. Hey, hoi mate! Pak dat. Goedendag, beste mensen. Ik ben hier bij Walter en Wilke Veldman in Wiekel. En het is heet. We zitten op het hechtepunt van een hittegolf. We gaan een weekend in Rijnhoorn, maar daar houden we natuurlijk net om. Want dan ben je zo'n 150 geiten en die laten we net verrekken. Ah, goedemorgen. Goedemorgen. Walter. Emiel. Goeie. Geitenwolle sokken, jongens. Ja, hij is helemaal. Maar hoe zit het nou met die geitenwolle sokken? Want een geit heeft toch geen wol? Nee, dus ik denk... Dus dat bestaan geitenwolle sokken wel? Nee, geit heeft geen wol, alleen maar hier. Dus ik denk dat het een broodjaap verhaal is. Oké. Nou, wat doe je me dan? Melken. Nou, maar aan het werk. Ja, zo een gas hebben. Oké. Je bent denk ik. Oh, deze is wel gelukkig zo. Dan willen we hier het gas op mee voor die geit. Maar ze kennen er zelf ook wel van lang niet. Ja, dus een guy die sjouwt het er volle doorheen. En zo krijgen wij het vers skin in de stal. Kijk om die hond, hè? Ja, die hier wel mooi. Maar die beesten die staan ook de heel bij wat ben. Ja, hoe dat wel. Het is ook te warm buiten. Het is hier lekker in het schaduw, ventilator zo. Ja. We zullen jou eens de keuze kisten komen zien, we hebben de duikers gewoon hier. Oh ja. Als ze wolken is het gewoon. Ja, ze maaien de guiden erin in één groep. En ze maaien gewoon naar buiten. Ja. En is dat echt een ijs van? Nee. Nee, hè? Dus dat is Dat is net puur omdat we het zelf mooi vinden. En bij mij en ik wil dat die guide dat ik wel waardeert. Dus Wilke, du bent de vrouw des huizes. Ja, klopt. Oh. Ja. En dit is die taak altijd? Ja, onder andere, ja. Ik zou die voor de bokken en zijn wat heen. Oké, want wat geef je me doen? Nou, dit zou wij nog de bokken, ja. Ja, Nou, dat doe ik ze direct zelf. kant, jongens. Zo. Waarom ben je bezig? Wat is de functie hier? Nou, hun enige functie is die guiden dekken. Oké. De rest wordt hier, Steeds hier maar wat te fretten. ja, staan ze eigenlijk te wachten. Ja. Tot het dekseizoen weer begint en dan maaien ze tussen de guiden. Maar deze hadden die anderen net al? Of, Nee. dat goed dan? Nee, ze vechten wel eens, dus dan breekt er ook wel eens een eindje jou. Oh ja. Als de hormoon begint te werken, dan krijgt ook wel eens het vechterij. Oh of zo, ja, dat no? hebben we in de kroeg ook altijd. Ja, hè? Ja. Had er dan een mooie vrouw om eens heen binnen en Dan ben ik hormoonspin begin je altijd te slaan. met mijn zijn alleen iets toe. Ja, zeker. Nou ja, dat doen hun dus ik. Wij verschillen dit ze volgen van die beesten. Oké, Wilke, wat hebben we hier? Nou, we zien de lietse lampjes er even uit halen. Ja. Dus juist wel, je bent een paar liedjes tussen. En die mag je eventjes wat meer kans krijgen en wat een luxe brakje krijgen. Dus die brengen we even naar een orengroep daar. Ja? Dan kunnen ze even wat makkelijker teruggroeien. Nou ja, dat moeten we. Is de stroom er al? Nee, Hierom. denk om het erop. Harm, doe voor mij af. Kom maar. Hoppa. Komt ze samen in? Jawel. Oh. Oh. Hoppa. Oh joh. Ja. Zo. Volle gas, vooruit. Oh. Komt hè? Vooruit.
Dan moet ze eruit. Ja. En omdat we ze nog tot door de hand hebben, bekappen ze het ook eventjes. Dit zit los. Ja. Dat knippen we eruit. Oh ja. Dat is ja. toevallig. Ja. Ja? Oké, daar viel dus ik niet van. Nee, ja. Oh. En even zien, geiten, doe je hem dat van huis uit al? Of, Nee, we zijn beide groot worden op een koopbedrijf. Ja? En waarom doe je hem nog geiten dan? Nou ja, kleren, we hebben beide boeren ambitie. Ja. Ja, dan heet ze staan gewoon eens oer en dan komt Guide een keer te sprake en nog eens en nog eens. Oh. En in de laatst hebben we zoiets van, we doen het. Ja. Nou, dat is hier nog wel wat futten in hier, maar het is slagen. We zijn iets begonnen. En nou, na een 4 jaar, toen we het bedrijf dusdanig dat we er nog van leven kennen. We beiden dus ik nog helemaal thuis werken en geen banen meer naar huis toe. Maar op het moment dat je alles mooi op regel hebt, zit altijd zien, rennen je dagelijks in onverwachte problemen. In dit geval de droogte. Ja, wij proberen in de maand april tot en met oktober versgas te vullen. Nou, wat we krijgen op het voetpad gooit, hè. Ja. Maar door de droogte van oude rond de maand zijn wij genoodzaakt om eigenlijk het autobouwen van 4 woontjes daar naar hier. Dus wij vullen nou, als het wintervoering gaat er nou, vullen wij nou op. Ja. Hoe moet het dan van de winter? Dus zou dat bijkeepje moeten, Ja. elders. Maar dat baat nog wel een beetje het zorgen, want heel Europa is droog. Dus het zal wel of duur of net te krijgen wezen. Dus, Ja. Maar als het te droog is, dan sproeit er gewoon even wat water op lang. Ja, Hè? zeker. Ja, dan mooi sinds vorige week hebben wij dus verboden om te bereiden. Boeren met gasland zijn dan de eerste die daarin beperkt worden. Nou, bouwboeren en sportfilm en zo net, maar wij wel. Voor de familie Veldman is dit dreig te accepteren, want ja, wetter genoeg. Hoe heeg als de ski is net correct te zeggen. Maar reken je maar op een eurotje als 10.000. Dus er zit maar één ding op. En dat is yieldverzinnen. Zouden we melken? Kijk eens aan. Eerste stil kleer. Dit is, Hier ja, gebeurt dit herken ik wel. Dit is de melkput. Ja. Zo hoor. Dit zo. En dit zijn het. Zo. Wat gebeurt er nou uiteindelijk met die guide? Want ik ben nog nooit bij een thuis gekomen die zei, maar even een glaasje guide maken. Uitmalken die wordt verpoeieren en er wordt dan cabrita babyvoeding van maken. Babyvoeding? Ja. En Van dat die blikken, van de baby. blikken en, Van de baby. Ja. Dat is echt van Canada tot Argentinië tot China. Ja, hè? Ja. Ja, het komt heel goed. Maar daar melken ze zelf geen guide. Nee, of in mindere mate. En daar is vertrouwen in het product volle minder grut. Dat er in het verleden gewoon wat schandaal anders wat in de wicht heeft. Dus dan wil ik graag echt een Nederlandse guide maken. Ja, maar zelf ik ben, maar wat krijg je nog? Ja, die heeft dit ik kregen. Ja, hè? Ja. Dus zo zelf ik melken mij eens kennen. Ja, dat heb ik. Ja, dat heb ik wel deeld. Maar op een gegeven moment dan gaat het al een keer op. En dan of de sky hem uit en dan ga je weer op Oh, zo, op die manier. Ja. Proost! Op het goede leven. Nou, Is ervan? je markeert neer hoor. Nee dan? Nee. Like in. Ik heb echt toch dat het ranzig wie. Maar dat is best wel lekker. Dan wil ik hoe ik deze dag graag afsluiten met de hamvraag. Hoe haak ik het dingen? Nou, hij is het hartstikke best deeld. Ja. Ik kan Sure. gewoon wel beginnen. Dat is een goede bericht. Dacht ik. Als nee, weekend werk, want dan heb ik spul mijn gate. Hé, maar krijg even zo'n brokje in, jongen.